De initiële vraag aan Royal Haskoning DHV om onze CO2-emissiereductie voor 2030 te bepalen. Gaandeweg kwamen we er al achter dat het niet heel veel zin heeft alleen maar naar 2030 te kijken, maar ook een focus te hebben op 2050. En onze specialisten en de specialisten van Royal Haskoning DHV hebben samen bepaald wat zijn berekeningsmethoden om goed te kunnen kijken om deze CO2-emissiereductie, maar ook uiteraard energiereductie, energieverbruik, te verlagen. En wat was voor ons belangrijk, niet alleen naar de CO2-reductie te kijken of de energiebesparingen, maar ook wat voor financiële consequenties het heeft. Dus we kijken naar de technische kant, we kijken naar de capex-kant, maar ook te kijken naar de opex-kant. Het is niet alleen een investering die je doet, maar wat zijn de besparingen of de kosten op lange duur voor je businessplan. En met behulp van de tooling van Royal Haskoning DHV en Fastlane konden we orde scheppen in die chaos van al die variabelen die de energietransitie met zich brengt. En konden we een eerste plan neerleggen en dat uitrollen ook naar de verschillende parken in de verschillende landen. Toegevoegde waarde daarvan vind ik eigenlijk met name dat je dus die verschillende informatiebronnen bij elkaar kan brengen, over elkaar heen kan leggen. En dan krijg je dus echt goed inzicht, niet alleen voor de komende jaren, maar bijvoorbeeld ook richting 2030 of richting 2050. Dus het brengt inzicht in terugverdientijden, in hoogte van investeringen, in energiereducties. Maar ik denk dat de grootste toegevoegde waarde dat zit hem in een bepaald tabblad, waarbij er eigenlijk een combinatie gemaakt wordt met het meerjarig onderhoudsplan. En dat is voor ons als organisatie belangrijk, want we willen echt op zoek gaan naar de natuurlijke vervangmomenten en op die vervangmomenten de juiste investering kunnen doen. En in dat tabblad wordt eigenlijk het meerjarig onderhoudsplan dat we altijd al hadden, met het pakket met investeringen over elkaar heen gelegd en wordt het in de tijd geplot. En dan kan je echt goed vooruit gaan kijken en kan je ook goed inzicht krijgen in welke investeringen je wanneer moet doen. Ja, als je gaat verduurzamen, dan ga je altijd kijken wat is mijn startmoment en waar willen we naartoe, wat willen we verduurzamen en hoe kunnen we de levering van de energie naar het ziekenhuis altijd garanderen. Ja, we zijn met Royal Haskoning DHV hebben we een onderzoek zijn we gestart van wat zijn de benodigdheden, wat gaan we implementeren in onze installaties. Daar is gekeken van wat voor energie werken we nu op. Waar gaan we naartoe en met welke installaties willen we gaan doen? Eigenlijk zijn we al jaren bezig met verduurzaming. Dus we hadden eigenlijk al best wel heel veel informatie over verduurzaming, over een meerjarig onderhoudsplan, over welke investeringen we in panden konden doen. Maar het ontbrak zich eigenlijk gewoon aan de schakel om die elementen bij elkaar te kunnen brengen. En echt goed inzicht te krijgen in hoe we in de toekomst de juiste investeringen kunnen doen in onze gebouwen. Nou, de tooling Fastlane van Royal Haskoning DHV helpt om natuurlijk orde te scheppen in de chaos, maar tegelijkertijd ook dingen vast te leggen. Je hebt een geschiedenis nodig in je project. Je moet weten wat is je startpunt geweest, welke maatregelen heb je doorgevoerd. En je moet ze ook kunnen projecteren in de tijd. En als je geen vast punt hebt in een database waarin je dat doet, dan is het moeilijk om een transitie in de toekomst te managen. Zoals het er nu voor staat en onze directe CO2-emissie om die te beperken tot 55%. Zijn we nu in 2024 zijn we al op het doel van 50% reductie van onze fossiele brandstoffen.